is een wereldvent. Hij kan lezen en schrijven. Ik denk dat heel Nederland wel een beetje gek is op de trainer. Een heel warm mens. Waarvan er weinig zijn in de voetballerij, denk ik. Die een fantastisch boegbeeld is voor de club. Hij ziet meer dan 40 jaar in het Friese voetbal. En al dat goeie komt een keer een aan. Want Joen is de laatste wedstrijd van trainer Henk de Jong. Een legende, want hij promoveerde maar de club meerdere keren. En dus houden ze van hem. Het is natuurlijk een hele speciale dag om heel veel dingen natuurlijk. Alleen zeker, ik denk dat bovenaan staat dat de trainer afscheid gaat nemen. En dat het heel bijzonder is, hè? Niet alleen hier bij de club natuurlijk, waar hij al heel lang werkzaam is, maar 40 jaar als trainer, 40 jaar in het vak gezeten. En ik denk dat heel Nederland wel een beetje gek is op de trainer. Ik vind het een leuke fan. Ja, Henk is hij noemt het zelf, zegt hij altijd uniek, maar Henk is ook een unieke trainer. Eentje waarvan er weinig zijn in de voetballerij, denk ik. Henk is een beetje de padre de familia. Ik ben heel blij dat Henk weggaat, maar ook niet weggaat, dat hij nog bij ons blijft. En we gunnen natuurlijk Henk allemaal rust en zijn gezin, zoals hij zelf ook noemt. Ja, Henk is een wereldvent. Hij kan lezen en schrijven. Bijna 15 jaar met hem gewerkt. Ook toen hij niet bij Cambuur was. Dat hij bij de Graafschap hadden we wekelijks contact. Dus ja, een oerband opgebouwd in al die jaren. En ongelooflijk veel voor de club betekent. Henk is gewoon Henk. En ik denk dat iedereen van Henk houdt. Een heel warm mens. Hè? En dat blijkt ook wel uit alle reacties die hij krijgt. Hij is echt een man van schouderklopje. Allemans mens die het best wil voor iedereen. Die een fantastisch boegbeeld is voor de club. Die het voetbal kleur heeft gegeven. Die zegt wat hij vindt op televisie. Ja, gewoon geliefd bij heel veel mensen en ook fantastisch gepresteerd met deze mooie club. Ja, een echte voetbalman. Want die man heeft ons alles gebracht wat je als supporter graag wil meemaken. Het is wel een man die een elftal beter kan laten voetballen. En dat komt denk ik alleen door vertrouwen. Was nou wat zit het in hem? Ja, nou ja, nu ik er toch ben, hè. Nou ja, trainer, we hebben natuurlijk een ontzettend mooie tijd samen gehad, 3 keer gepromoveerd. Maar bovenal heb je natuurlijk een geweldige staat van dienst opgebouwd bij de club. Ja, ik geniet ontzettend van deze laatste wedstrijd. Dat heb je verdiend en ik weet zeker dat het een fantastisch afscheid wordt. En vreselijk bedankt Henk en fijn dat we je nog blijven zien. Je bent altijd heel fijn voor iedereen geweest. Een hele fijne werksfeer altijd gehad hier. Dus daar wil ik je voor bedanken. Je blijft nog bij deze fantastische mooie club verbonden. Ik gun jou deze stap. Ik gun je meer rust. Ik gun je een ongelooflijk goede gezondheid. En ook nog een hele mooie tijd bij Cambuur. En ik wil je heel veel succes wensen met wat je allemaal gaat doen nu. Nu natuurlijk als assistent trainer. Maar ook thuis heel veel sterkte en geluk wensen. Met alles wat je gaat doen met je mooie gezin. Ook een beetje genieten nu. Wat mij betreft dat standbeeld, laat dat maar snel komen. Bedankt Henk, topper. Goeie welkom vanuit het Kooistadion hier in Jouwertswet. Aast om 8 uur de laatste wedstrijd van dit seizoen in de keukenkampioen-divisie plakvindt. Maar misschien nog wel belangrijker, de laatste wedstrijd als haattrainer van Henk de Jong. Dit is hem dan echt, de allerlaatste. Hoe is dit? Ja, het wordt speciaal. Ik ben wel zenuwachtig. Hè. Normaal ben ik wel gespannen voor de winnen. Ja, het is nog wel een vreemd gevoel dat je, het stopt straks. Hè. Ja, dat is ook mooi. Het mag nog ik. Hè. Dat is in alle dingen op een gegeven moment hard op. En dan komen er na je periodes. Maar ik ben super trots wat we hier presteert aan nationaal. En we hebben nog, en dan kan ik maar aan mij helpen, hè, wat je nog meer gebeuren hier. Dus er zijn zo'n grote dingen te doen. Dus lekker. Wat verwacht van Jong? Ja, pittige pot. Zij had goed op de rit. Had ze knap die grote complimenten. Maar wij zijn er klaar voor. Los van het voetbalaspect natuurlijk. Dat verwacht wel wat spandoeken, hè, denk ik. Ik weet niet wat er komt. Ik let het maar om je heen komen. Ik ben in één keer erin rollen, hè, van Tiesje, maar naar hier wijzen en nou is het gebeurd. Hè. Normaal had ze 2 weken voor. En, nou ja, klaar. Ik ben echt benieuwd wat er gebeurt hier. Hey, zo'n succes Henk. Ik geniet ervan, vooral dat. Dankjewel. Intussen zorgen we naar een bijzonder beeld op een voetbalveld. Ten eerste zorgen we een vlag, dat is de veteranenvlag. Het is nu ook een zaak dat we zorgen naar de band van Koninklijke Marechaussee. En 2 afdelingen van de Defensie die op het veld plak noemen hebben. Er zal hier een eerbetoon op dat wij niet vergeten. Je Cambuur speelt aast ik in het veteranen-shirt. Veteranen-shirt dat speciaal mak is, speciaal voor deze wedstrijd. Dan focussen we nog weer eventjes op een bijzonder moment. Deze wedstrijd die we ongetwijfeld maar wij zien hier in deze wedstrijd. Het afscheid natuurlijk van Henk de Jong als haattrainer van SC Cambuur. Aftrap van de Giels Zwatten, maar het witte broekje, dat is Vitesse. Het
is Vitesse dat op een 1-0 vastsprong komt. Jawel, rode kaart. En toch, maar een man minder, een goede vastzet van de Sietkamp. 1-0 voor Vitesse. En dat is doelpunt te maken nou van Bannies, de spits van Vitesse. En dat is het laatste fluitsignaal van de skietsjochter van de eerste helft van skietsjochter Martin van den Kerkhof. En zo staat Vitesse verrassend maar in ieder voor. Eerste keer in de morgen. Dat doet hij de tweede keer bij die 1-0 vastsprong van Vitesse. Mark Tiemers zoekt toch een mooi moment wezen. Tiemers keert nou richting. Ja, dan gaat hij drieën. De onvierde Mark Tiemers. Maakt het hier op karakteristieke wijze. De 1. En dat is natuurlijk wel een heel mooi moment voor hem. Het is Hisham Ferra, de sterspeler van het seizoen 2024-26 van Cambuur. Die het mooi aanmaakt van Cambuur, want hij scoort je de 2-1 van Cambuur. Ah, toch mooi. Mooi opval aan de linkerkant. De redding is er in eerste instantie nog, maar in tweede instantie prikt hij de bal binnen. En zo komt er een slot op deze wedstrijd. En dit is ik mooi, hè. Alle spelers van Cambuur nou richting de dugout. Richting Henk de Jong. Ferra, Jouter McCruffel en alle spelers eromheen. Ja, dit is mooi. Dit is heel fraai om te zien. Oh, de werfvakkel. Oh, ze gooien werfvakkel. Ik zei het al. Ik zeg het onkom. Och, jongens. En ach, jongens. Oh, dat weer die fakkel nog even rondsmieten in dat vak in. Oh. Skietsdochter staakt het nog net. Weer een knal. En nou bij die fakkel, die wordt nog weer een keer opvangen. Weer in naar de orenvak tasmiet. Ach, jongens, wat verschrikkelijk is dit.
zo trots dat ik jullie trainer mocht zijn. En altijd samen met geweldige trainers, met geweldige spelers. Maar ik ben super trots dat ik hier trainer mocht wezen. En vanaf nu komt er een nieuwe trainer. Dank jullie wel. Remco Balk, een afscheid in een vol stadion. Wat doet dat met je? Natuurlijk is het wel moeilijk, want het is zo'n mooie club. Ik heb hier nu 149 wedstrijden gespeeld. Ja, het is wel lastig, maar wel een mooi afscheid, denk ik. Henk de Jong, ik denk dat je aan de voorkant een beetje betingst. Zat je op mijn oorski er ongeveer uit? Hier is dit scenario bedacht. Nou, ik wil hopen dat we winnen zo'n. Dat is heel belangrijk. En dat hebben we die in de week terecht. Zo, ik ben altijd bezig met de wedstrijd. Maar ik ger alles wel. En ik zag alles wel. Dus ik had er wel echt van genoten. Hè. Ik had de laatste twee dagen, nou je weet alles ervan wat er wie. En de laatste 2 dagen had ik echt hier in het tal heeft. Wie ik gespannen en ik een vreemd gevoel in de buik. Had ik in de spelers zijn. Trainer is gespannen, hè, al 2 dagen. Hè. En normaal had ik dat net. Ja, bij de wedstrijd worden ben ik zo scherp als een mes. Maar nu weer gewoon ik weer zenuwachtig. En dan hadden de jongens gewoon van mij genomen. Geweldig. We hebben met z'n allen hebben we dit voorkwam het bak. Want dit was echt heel knap wat we die hadden. In moeilijke periodes, maar dit zien wedstrijden achterkwamen. Maar net trainen kennen het winter. Hebben we toch niet in. En door de steun hebben we het samen mooi afsluiten.